Hallo dames en heren, leuk dat jullie kijken naar deze goed nieuwe video. Mijn naam is Sylvester Stam en welkom bij deze weekvlog. Nou, ik zou zeggen veel plezier met kijken naar deze weekvlog. Nou, ondertussen zit ik aan een heerlijk broodje. Hoe heet die dingen nou? Bitterballen. Ik moest er even over nadenken. Maar goed, broodje, ja, kadeetje. Gewoon broodje met bitterballen en een beetje saus. Dus, ik. En daar ook nog een beetje saus. Een heel klein beetje maar. Maar goed, ja, dat. En, zoals daar heb ik mijn boodschappen. Dat ga ik jullie zo meteen laten zien. Ik heb lekker gegeten. Lekker een broodje bitterbal. Maar het was iets te veel, want ik heb ook al. Ergens anders ook wat gegeten in de stad, een lekker biertje. Voor het eerst lekker op het terras gezeten. Was heerlijk, was top weer daar. Nou, nee, het was daar helemaal geen top weer waar ik was geweest. Maar goed, ik ben daar bij Markant. Even kijken, ik laat het adres even niet zien. Dat was de, hoe heet ik? Nou, in ieder geval Markant. Dat is een soort groothandel. En ja, daar kan je een aantal dingen voor een euro krijgen of een, kopen. 2 voor een euro of 12 Twix voor een euro bijvoorbeeld of iets dergelijks. Maar goed, ik heb hier een aantal boodschappen. En dat ga ik jullie nu laten zien. Ik heb hier 2, volgens mij was 1 fles 1 euro, dus die, gewoon voor de tafel volgens mij, ik weet niet precies. Maar goed, daar heb ik er 2 van, en dan heb ik hier 5 zakjes Fruitella voor 1 euro. Dus, ja, dan moet ik hier iets over zeggen, dit was ook 8 voor 1 of 2 euro, dat weet ik niet precies, maar in ieder geval nu flesjes voor 8 stuks waren het volgens mij 8 stuks voor 1 euro of 2 euro. Maar goed, nu waren ze 30 cent per stuk, omdat het niet meer dan 5 waren. Dus daar heb ik er 5 van. En dan heb ik 4 flesjes mayonaise voor 1 euro daarom. Dus dan Robijn wasmiddel was €2,99. Dus dat. Ja, die is van mij. Oh ja, die is van jou hè. Die heb ik betaald. Ja, ja, je hebt mijn geld gegeven omdat ik deze kon halen. Dus ja, deze schattige. Ja, ik gebruik het eigenlijk bijna niet, want dat is mijn afgeraden. Maar toch, ik vind het toch wel handig als ik het in huis heb. Maar in ieder geval 59 cent. En dan, ja, deze heb ik in de trein opgegeten. Eentje. Dat was ook 1 pak 1 euro. Dus dat, ja. En dan als laatste 1 bak. Met van die drop. Sleutel, of nee, geen sleutels, maar van die dropstaven. Dus ja. En nou ga ik er even eentje weggeven. Omdat dat ik beloofd. Alsjeblieft. En nou ga ik er zelf ook eentje op eten. En dan wens ik jullie nog veel plezier met kijken naar deze vlog. Een puinhoop. Ja, als je wat aan het bakken bent. Voor het eerst. Dan heb je altijd wel troepjes. Want ik ga eierenkoeken maken zelf. Dan zal ik jullie even meenemen naar de oven. Waar ze in zitten. Ik hoop dat het wat wordt. Ik heb het recept van Jolanda, ook een YouTuber. Dus, nou Jolanda, als je dit ziet. Ik ben je recept aan het namaken en... hopen dat het net zo goed lukt en net zo lekker is als wat jij ze hebt gemaakt. Dus we zien wel. Tijdens het eindresultaat komt er ook, maar ik ga eerst
deze puinzooi opruimen. Tot later. Daar ben ik weer. Ik sta op het punt om lekker naar huis te gaan, maar ik was jullie even vergeten iets te laten zien. Ja, het was moederdag. Ik had nog geen moederdagscadeautje gekocht. Ik denk, weet je wat? Ik ben toch ergens waar ik het plaatje niet kan zeggen. Ja, ik heb een cadeautje. Ja, het is eigenlijk de nagedachtenis, ja, voor altijd in ons gedachten. Een steentje gekocht. En ja, die heb ik aan mijn moeder gegeven. Ik hoop dat ze er heel erg blij mee is. En nou, ik denk het wel. Maar ja, Martin zit voor altijd in ons hart. Dus, nou, ik ga weer naar huis. En ik zie, ja, ik zie wel wat deze weken weer me gaat brengen. Ik hoef nog maar 5 dagen te werken. En dan heb ik heerlijk vakantie. Dus, nou, veel plezier met kijken naar deze vlog. Hey, leuk dat je nog steeds kijkt naar deze weekvlog. Ja, ondertussen zit ik aan een koude pasta salade met tonijn van de Lidl. Die vind ik ontzettend lekker. Ja, koude pasta salade hoef je eigenlijk niet in de magnetron te doen. Maar ik doe dat dus wel. Dus dan ga ik nog even lekker opeten. En ik had deze mooie YouTube-pet op. I am a YouTuber. Dus ja, vandaag was het eigenlijk een slechte dag om posten rond te brengen. Maar goed, postbode door regen en wind. Vandaag was het dus een regenachtige dag. Woensdag, dus het is vandaag woensdag. En nog 2 dagen te werken en dan heb ik eindelijk vakantie. Dus volgende week zou ik ook zeker gaan kijken. Want dan komen de vakantievlogs. Dus, maar goed, ja, veel plezier nog even met kijken naar deze leuke vlog. Dus, nou, ik zou zeggen, veel plezier met verder kijken. Nee. We gaan terug naar het werkfietsje. En dan gaan we eindelijk weer lekker naar huis. Toch, Ilse? Ja, eindelijk. Lekker vroeg naar huis. Ja. Mijn beste collega. Oh, voor het eerst? Ja. Dat heb ik zo vaak tegen je gezegd. Ja, klopt. Nou, doei. Doei. Kijk. Het is een vervelende collega. Ja, nou ben je weer uit beeld. Ja. Hey, kijk, nee, dat is ook een vervelende collega. Het gaat nog regenen ook. Nou, doei doei, bye bye. Ja, het is vandaag vrijdag. En ja, ik heb weer een hele hoop beleefd deze week. En zoals jullie op de achtergrond zien, ben ik de toppers aan het kijken. Gezellig, lekker. En vanavond weer een paar voetbalwedstrijden volgens mij. Dus dat ga ik kijken. Ik heb aangestoken voor mijn lieve broer.
En hij zei altijd van, ja, ik mag nooit bij jou in de vlog. Nou, bij deze ben je bij mij in de vlog. Ja, dit was trouwens een foto dat met een Ajax Heerenveen aan het kijken was. Dus, ja, moet ik allemaal zeggen. Ja, ik hou van die persoon. Ik hou van mijn broer. Voor altijd. Maar die zit in mijn hart. Voor altijd. Maar goed. Er was, ja, het was het avond. En toen dacht ik van, ja, ik heb trek in pizza. Maar ja, thuis bezorgen. Nee, ik kan geen trek in. Toen maar eten. Dus. Ja, dan ga ik jullie allemaal weer bedanken voor het kijken naar deze vlog, weekvlog. Ja, wil je op de hoogte blijven van mijn video's? Vergeet dan niet het belletje aan te klikken, blijf je op de hoogte. Abonneer dan, als je wil, op mijn YouTube kanaal. En dan zou ik zeggen, tot volgende week, zondag. Nou, doei doei!